Hartstikke mooi. En hier aan tafel zit Doeke Fokkema. Nou, en die doet best al even van de partij in dit gebeuren van... Nou, ik denk dat je het ook vaker wist. Hier net, maar In de orenstudio. nog in Keyhole. Ja. En toen hebben we een hele actie met elkaar gehouden. Ik mij helpen om te verhuizen naar Glinster staat. En dit is voor mij, nee. Ja. Dat is... En we moeten weer, maar we moeten lezen aan mensen. We kennen hem dus al heel lang. Ja, Dus, dat is wel goed. Dus het u en dat doen we net. Nee, oké, dat viel goed. Dan wordt een zak. dat met z'n draag wollen, want Ja. dat wordt acuut. Ja. Ja, maar op dit moment daar zit je even nog in de functie van wethouder. Ja. En de verkiezingen zijn achter de rij. Misschien kunnen we het er nog wel even nog Dat is de hebben. comeback Ja. kid, hè? Ja, De dit is comeback een- kid. de comeback. Ja, Ja. de comeback kid. Dus, maar we moeten het even... misschien kunnen we het even over de politiek, hè. Maar dat kunnen we samen wel even doen. Ja. Maar ik even over doortrappen Friesland. En dat is Ja. dus... we hebben omkomens wethouder. Omdat onze Caroline de P... wethouder werd... Op Vlieland. Op Vlieland, ja. En toen moest hij tijdelijk. Ja. Dus hoe lang is het nou... Vanaf begin december. Ja. En het is de bedoeling, want het nieuwe college er is. Want sommigen zeggen al, dan ben de verkiezingen geweest, ook kerst stoppen. Nee, Ja. dan krijgen we eerst nog het proces. En dat moet nog opstart worden van collegevorming. Ja. En wist ik maar wist naar het eiland? Of Nee, hoe is dat het net die mooi? alleen nog voor diegenen die nij gekozen binnen. Dus de nije rietsleden, die binnen mij elkaar Juster en Joert op het eiland. Aha, nou ja, dat zeg ik ergens voorbij kom. Ja. Om dan eens Ja. even bij te praten over hoe gaan we dit... Maar ik dacht dat de bedoeling weer om dan te zien van hoe als er nou informateur komen maakt en waar het dan worden maakt, dat wie dat opzet of wie dat net zo. Nee, er is Aron en man die een zogenaamd Duidensgebad west en debat west. En daar hebben ze dus, Sjoen, hoe zit elk in de wedstrijd? Wat vindt men een prioriteit? En dan hoe het dus dat proces rennen moet, daar zullen ze inderdaad op het eiland verder op praten. En dan wordt er een procesbegeleider bij zocht. En ik zeg nou correct op het nijs dat de directeur van Planbureau Friesland is, Arjen Droog. Nou. Dus die heeft ze Hier heb ik vrij. ook in de sturing gehad. Oké. Ja, aan de telefoon. Oké. Ja, over Kring. En die dus het proces begeleidt. En daarna is het wel een informatie en een formatie moment krijgen. Om even het automeisje in elkaar kast, maar werd dat toch van Maurik. Oh, ja, dan hier ik naar de Mike. Ja. Maar we beginnen 1 april. Doortrappen. Dat is geen grap. Dat is Goed. Want ik zeg niet zo naar je naam voor die seks. Ik dacht, ja, maar de doortrappen. Wat houdt het in, Doeken? Ja, het is eigenlijk bedoeld om vooral voor de ouderijn het fietsen te promoten. En veilig fietsen met name. Men heeft een soort motto van veilig fietsen und 100 jaar. En dat het slaat zo bot om. Dat is zelfs van het ministerie is dat zo oppakt. En uiteindelijk een oproep naar alle gemeenten. En alle gemeenten in Friesland doen er ik om mij. Zei ik dus die checkste deel. Dat er dus van, een startmoment is er op 1 april bij fietsmaker Bourguignon is dat Noord-Zitburg in Burgum. En dan mensen konden zich daarvoor opjan. En dan is er een toertocht. Als een startmoment van het seizoen. En die toertochten die zijn er eigenlijk in de hele provincie. Dus ik zou mensen vooral onrieren zorgen ze op die website doortrappen.frl. Ja. En dan kun je een mooie route zien. Het is net alleen nog deze route van 1 april, maar ik het hele seizoen eigenlijk terug. En ik in andere gemeenten. Dus er zitten hele leuke dingen tussen. En de route van 1 april is dan ik nog wel wat bijzonder maken. Maar de oertocht met Pontie is er bijvoorbeeld tussen. Een zwart. Ja, Ja. en daar is wat drinken beschikbaar. Dan gaan ze fietsen en dan komen ze naar bij de Sterrenwacht. Daar hebben ze in gastvrij onthellen. En zo komt er zo'n rondje van een 24 kilometer. En wat ik aardig is om te melden, 10 uur is dan die start. Maar daarvoor ook kunnen fietsmakers, en mensen moesten zich daar van tevoren voor onjan. Ik maar meestal zien naar welke helm nou geschikt is. Nou, ik dacht kreeg van, hoe zit het maar de helm, hè? De binnenland werd het verplicht is. Ja. Ik denk dat het aan te rieden is om een helm. Heeft u zelf een helm op als fietst? Een goede vraag. Ik doe ook alleen nog op een racefiets. En ik heb nou correct, maar Geertje, mijn vrouw, oppraat. Ja, nou mag ik dat hier niet.
laten wij nou ik consequent wezen Ja. of wij fietsdagje door ik zelf de helm op doen. Dus Ja. dat is nou de belofte die ik thuis niet in heb, dat ik dat muziekje, want ik ga praktisch alle dagen op een fiets naar het gemeentehuis. En dat wil ik dus nou ik muziekje om daar nou de helm Goeie dus ik bij voorbeeld. de ja. En we hebben meer elektrische fietsen. Dus voor senioren, dat maakt het eigenlijk de bandbreedte. Hè, om, je kan ik wat via de fut komen. Ja. Door de e-bikes. Maar we hebben volgens mij, ik wil jij hier aan hoe dat er dan ik vol met ongelukken gebeuren. Hè? Dat mensen met opstappen, met uitstappen, dat wonnen wel eens misschien. Ja. Ja, Zit dat ik in het programma? Of zit er nog iets in hoe veilig fietsen? Of? Ja, er is zelfs een keerwerking bij fysiotherapie. En er zijn dus fietsvalpreventietrainingen. En de valpreventietrainingen die ben wel bekend, maar ik voor fietsen nog in het bijzonder. En wat ik wel bijzonder is, de website bezoeken, is er eigenlijk een heel interessant interview met een neuroloog die ik onjouwt, nou ja, hoe groot pad van de letsels toch bij ouderen hierbij onder orde binnen. Ik geloof zo'n 60% van de fietsongelukken heeft dan ik nog weer effect op de holle. Ja. Dus is vooral een promotie voor de helm. En iemand op de vrouwen die dat beleeft, die had ik lange tijd bijvoorbeeld binnen holle. Nou ja, zoals het kostbaarste bezit naast het hart is de holle, de hersenen. Dus eigenlijk is het wat vreemd dat wij in Nederland zo uitzonderlijk en zijn eigen wijs binnen dat we dat eigenlijk net doen. Want als het dit boeteloos just, ja, dan broekt iedereen de helm eigenlijk. Nou, zeker weten. En wat zoest de meesten mij aan willen? Want ik denk dat een heel veel mensen denken van ja, nou, ik heb mijn hele leven al fietst. Wat zal ik nou nog? Ik liep me net betuttelen of zo af. Nee, dat snap ik. Maar zorg in elk geval die website is en ik op het aspect van veiligers. En dan liegen de cijfers er net bepaald om. En ja, de beste reclame bij mensen die dat elkaar is. En nou ja, probeer je net bij die groep te komen. Want als je dus inderdaad holle letsel krijgen hebt en dat dus een kwart daarvan brilwend last had. Ja, daar wil je net bij wezen. En dan denk ik dan producent van, hier ik dat maar. Nou, voorkomen is beter dan genezen. Ja. Ja, en als je valt met een fiets, ik weet het uit ervaring, dan valt het bijna altijd op de holle. Want ik ben alleen met de reetfiets over de kopslijn en mijn helm is steken. Die spoor in de helm en mijn bril, dat is zaken meer. Dus toen had ik beleerd, we moesten altijd op mijn racefiets, daar had altijd een helm op. Maar ja, normaal doe je dat net. Op de gewone fiets doe je dat vaak net. ik wil dat mensen zouden op polsen vallen, hè? En de polsen Ja, precies. Dat is Dus nou, en wat ik een product gebeurt, en dat zit ik bij die fietsvalpreventieoefeningen. Bij het opstappen, ik heb in evenwicht, balans, dat je krijgt doorheen stappen of even krijgt maar een voet ergens achter je, nou dan ga je saplat. Ja, de heupbreken. Maar de mobiliteit is natuurlijk wel echt iets hier in de regio. En het OV is natuurlijk ook wel ingewikkeld. Je wil ik net altijd afhankelijk wijzen van de taxi. Wat je die tenminste de rug op hebt. Dus die mobiliteit, kan ik me voorstellen dat onze gemeente, de meerskip dat ik baat bij het, dat mensen langer zelfstandig mobiel binnen. Ja, en eigenlijk, chef, we moeten dus de skamp er wat voorbij proberen te komen. Dat is, je zou zeggen, maar de helm nog eenvoudig. Maar wees dus ik juist, mensen die het op een gegeven moment daar maar net meer fietsen, wil een fiets maar een lege instap. Soms ik weer hier een tafel ken onder die fietscarrière, zeg maar zeggen. Ja. Nou, en, of dat is als Mali ik neem een vrouwenfiets. Toch een vrouwenfiets. Dus ik zou een schaamte element. Ja. En een tredder wil ik even nemen. Dat is ik in het rand van WMO. We moeten het normaal vinden dat ouderen een truienschilder hebben. Ja. Ja, dus er is nog heel wat aan. Ja, maar de soort van verbetering. Hè? Want in het begin, zat dat vroeger een helm, dan ben je een heel aai. Hier stond op een holle. Ja. En zelf dan maar een denkje erachter, herinner ik me nog. Maar als het nog meestal rondfietsen shorts, dan hadden ze echt hele moderne helmen binnen zien. Ja, en wat ik wel, we hebben ooit in een bijeenkomst gehad over emancipatie en de wie Siska Wimminga ik. Oh ja. En die had het skopt dat de rector magnificus van de rug. Hè? Maar die mocht eerst van haar huid en mem net op de fiets naar jou op Drachten.
En sinds de elektrische, de e-bikes er binnen, kind onze jeugd, we hebben natuurlijk no middelbare squam, maar die minder toen nog net in Burgum. Die kinderen dus nog een actieradius, dus ik voor de jongeren. Ja. Is het, is de wereld wel breder worden. Maar dat jongeren een helm En op de doen, dat is ook fatbikes, net zo wat ik noem de fatbikes Nee, dat zeggen. kan niet. Nee, Hey, even oké. nog 1 april, want ik zeg op een site, het is voor mij vol. Dat is correct. Ja. Ik heb er nog speciaal even naar vragen van. Stel als er nou nog iemand heel dringend zich meldt. Ja. Hoe zit het dan? Maar men mag zich wel melden van tevoren. Ja. Oh, ja, dat wel. Maar diegenen die het net uitstellen, kent dat takken hier. Want het is de bedoeling dat het eerlijks weer omkomt. En die het geheel mist, hè, nou bellen ze dan even, er zit een telefoonnummer bij. Oké. En dan, het gaat net om die laatste 2-3 uur. Dus hadden nou gewoon binnen. Maar het schijnbaar zo'n succes. Oorheren, dan hier we 20, 24. Maar nu hebben we al meer dan 74. Ja. Nou, hartstikke mooi. Hey, en nog even over de politiek. Ik bedoel, dat wist er even instapt als wethouder. Ja. Het politieke ambt, het verhoren ik meestal wel minder in de rieën. Wethouders is denk ik schaarser. Ja, Burgemeesters klopt. wordt schaarser. Heeft nog iets als je de meesten, ja maar jongens, je zult het helemaal verkeerd nou, want het is het mooiste beroep op aarde. Nou, dat zal ik net zeggen. Dat mag ieder van hemzelf kiezen. Maar het is inderdaad wel heel erg een beroep west een prille voldwaning uit krijgen. En west invloed in heeft. En elk het vaste mening over wat er om hem heen bad. En als dan wat moeite heeft met de politiek, dan heeft misschien net moeite met wat er krijgt om die heen bad. En dat het nou met de gemeente uit te krijgen. Dus als iets nou boeiend was van de politiek, dan zou het dicht bij huis wezen. Ja. En ik vind gewoon als raadslid en als in het college zit, dan kerst echt wat het verschil bij mij zien. Dus op die manier, als je belut zoveel bij Mierskip, ja, dan past het heel duidelijk. En ja, het is voor mij een totale verrassing dat ik weer opnieuw vregen ben. Maar ik moet zeggen, de eerste paar weken weer het wel lastig. Want dan stap je op maar in de trein en dan is alles in orde. En dan waar binnenhellen als een ervaren iemand. Ja. Maar ik viel er niet meteen jongste bediende. Want dat is alles wat onorde. Maar dat is wel de meest ervaren in het ja, zo is het dan. En nu kun je bij wat meer tafel, dus dat viel goed. Ja. Goed. Nou, we hopen dat ze het nog lang volhoudt. Dat is simmer. Dat is We beginnen vanuit dat dan een college is, denk ik. Meestal is het in juni dat er een college zit. Okay. Maar de ene gaat wat sneller en dan wordt het wat langer. Ja. We zullen het zien. Tien dank dat je even komen moest. Graag dingen. Fijn dat je in alle studio's die we ooit hadden, die we Ja. horen. We moeten dus eigenlijk helemaal reclame maken voor 1 april, voor de fietstocht, want die is vol. Ja. Maar meestal toch even aan te leunen om even op doortaalrappen.frl te zien. Ja, precies. En heel mooi dat ik eigenlijk al weer dezelfde geestje is de lijste. Maar de rest, respect van je goede werk zo lang dat je hem dat volhouden en trots hebben, zou ik zeggen. Bij trap ik Doortrappen. Doortrappen, nou, door. Precies.